Ja, mensen, mijn naam is Karel Henkes. Ik ben de wijnmaker, maar ook de klusjesman op Wijndomein Aldenijk. Je ziet daar een foto van onze appellatie, Maasvallei Limburg. En ik ga u het een en het ander daarover vertellen. Samen met Harry Vorselen van Wijngoed Torren in het Witte Stadje, net over de grens, hebben wij een aantal jaren geleden onze eerste grensoverschrijdende appellatie tot stand kunnen brengen. En ik moet eerlijk zeggen, het woordje grensoverschrijdend is niet meer zo hip. Ik moet daar een nieuwe benaming voor bedenken, maar cross-border dacht ik al. Maar het is moeilijk, je moet me daar eens even bij helpen. Maar het is in elk geval zo dat die Maasvallei niet eindigt aan een landsgrens. En we kunnen die ook niet in twee splitsen, dus wij hadden van in het begin het idee van dat grensoverschrijdend te doen. Nu, wij de beide Limburgers zijn op dat punt ook helemaal aan elkaar verbonden. Ik voel me helemaal thuis in Maastricht. Als ik naar Namen ga, is dat iets minder. Ik weet niet hoe het komt, maar de Limburgers die zijn op dat punt weer een klein beetje bij elkaar gebracht. En ik ben Harry Vorselen tegengekomen op plaats van de jaren 90. Wij waren op dat moment de enige wijnbouwers in onze kleine regio. Want de regio die wordt eigenlijk overal redelijk groot afgebeeld, terwijl dat we die heel eng begrensd hebben rond de Maas. En ik ga u een beetje vertellen hoe dat allemaal komt. Nu, ik ben zelf opgegroeid tussen de appels en de peren, tussen de Jonegold en de Coverons, zeg maar. Maar ik wilde iets meer doen met dat fruit dan naar de veiling te brengen. Ik wilde iets creëren. Ik wilde iets maken. Ik wilde vooral die smaak nog een beetje meer in de picture zetten. Dus ja, de stap naar de professionele wijnbouw die was toch redelijk vroeg aanwezig eigenlijk. En we zijn heel bescheiden begonnen. Eigenlijk gegroeid met de afzet mee. Voor ons leek dat de beste manier van groeien. Dus we zijn daar heel langzaam in gegroeid tot nu een 10 hectare. En als we al die wijndomeinen bij elkaar optellen, dan is dat nog maar heel klein hoor. We hebben alles bij elkaar een 30 hectare aan wijngaarden. Nu, economisch zal dat niet zo heel veel voorstellen, maar ik denk de attractiviteit van de regio wordt door die wijndomeinen wel wat vergroot. En wij proberen die Maasvallei Limburg echt helemaal op de kaart te zetten. Het is vooral, ik heb dat Karel Vaas ook horen vertellen, het is vooral die identiteit eigenlijk. Gewoon trots zijn op uw regio. En wat zijt jij trots op uw regio, Karel? En ik vind dat iedereen dat wel een beetje mag hebben. Overal waar ik kom, probeer ik toch de regio te proeven in de wijnen. Of ik nu op vakantie ben in Spanje of in Italië, maar ik probeer het toch door middel van de wijnen te doen. En wij proberen dat ook. Wij proberen die identiteit, die herkenbaar. Ik heb een hele droge mond, Ghislain. Ik heb uw wijn gedronken, zo is dat. Nee, het was een beetje vroeg op de dag, daarom. Maar, nog 3 minuten zie ik. Ik moet mee haasten. Goed. Ik ga eens heel even proberen om een beetje verder te gaan. Kijk mensen, de Maasvallei die start ergens, wij zijn ergens begonnen boven Maastricht, van Lanaken tot Roermond, aan 2 kanten van de Maas. Het is zo, wij proberen zo die wijnbouw eigenlijk een beetje te stimuleren en al die hobbywijnmakers zo ver te krijgen dat we die ook een professionele start kunnen meegeven. En aan de hand van die Maasvallei Limburg denken wij dat we een goede tool hebben om aan 2 kanten van de Maas proberen we zo de wijnbouw een beetje te stimuleren en al die hobbywijnmakers eigenlijk ook te bewegen tot de stap naar de professionele wijnbouw. Dus op dit moment is dat nog maar 30 hectare, maar wij hebben er alle vertrouwen in dat dat in de toekomst wat meer gaat zijn. Om nu echt een idee te geven hoe dat die Maasvallei eruit ziet, dacht ik een aantal foto's
die gaan zeker op zijn plaats zijn. Afgelopen maandagnacht, jongens, -2 op de meeste plaatsen en op heel veel plaatsen nog dieper. Wij worden ongelooflijk beschermd door al dat water rondom ons. De Maasvallei is geboetseerd, zeg maar. Als je naar het kaartje kijkt, dan zie je overal zo van die oude grindgroeves eigenlijk. Die grindgroeves die beschermen ons, die bufferen heel veel warmte. En natuurlijk, op dit moment is het water 10, 11 graden koud. Maar dat is toch een heel stuk warmer dan die -2 die onze druiven op dit moment, onze uitlopende druivenstokken, kapot maakt. Dus die Maas die beschermt ons enorm, die grindgaten of die grindplassen, de Maasmeren moet ik van onze burgemeester vertellen, die beschermen ons en dat stopt eigenlijk abrupt in Roermond. Van Roermond tot ongeveer Rotterdam is het verloop van de Maas maar 20 meter. En je komt daar ook geen kiezel meer tegen. Dus kiezel is echt ons, het product wat onze wijnen tot, hoe moet ik zeggen, een beetje tot uiting brengt. Dus die hele kleine, fijne zuren, die komen puur van de kiezel. Daar zit ik als wijnbouwer echt niet tussen. Maar je ziet hier bijvoorbeeld de wijngaard Chardonnay aan Herenlaak, aan de jachthaven. Daar hebben we totaal helemaal geen schade. En het is ongelooflijk, als je 500 meter verder gaat, dan hebben we wel weer schade. Dus die Maas is gewoon cruciaal naar de bescherming van, voor de bescherming van de nachtvorst. Verder, we wonen in een van de droogste gebieden van heel de Benelux. Dat wil zeggen dat het regent bij ons 700 liter op een jaar. 700 liter, ik heb daar altijd mee gestoefd eigenlijk. Ik vond dat eigenlijk wel leuk om te vertellen. Zo'n droog gebied, druiven houden niet van natte voeten. Dus 700 liter, perfect. Eigenlijk is heel dat klimaat, al die maatregelen die genomen moeten worden voor de bescherming van de nachtvorst en zo, die zijn absoluut niet nodig door het klimaat. Dus we zijn daar ontzettend blij mee. Op dit moment is het zo, ik zie mijn Palmenhof, die is helaas ter ziele gegaan. Maar wij proberen toch zoveel mogelijk wijnboeren te overtuigen om ook die stap naar de professionele wijnbouw te zetten. Voilà. Verder. Ik hoor Visit Limburg ook vertellen over hoe attractief dat regio is en hoe mooi dat we eigenlijk onze regio kunnen presenteren aan de vele bezoekers. Wij hebben daarop ingespeeld en we hebben vorig jaar een wijnbar, wijnlounge gebouwd. En wij ontvangen elke vrijdag en zaterdag ontzettend veel mensen. Heel de B&B's en de hotels. Het is gewoon booming business aan het worden. En ik ben blij dat we op die manier eigenlijk de wijnbouw mee op de kaart kunnen zetten. Ja, dank u wel.